Remco, hartelijk dank eerst en vooral om in de podcast te willen zijn als gast. We zitten vandaag, omdat het zo'n warme dag is, in het archiefdepot. En dat betekent ook dat we op heel ongemakkelijke krukjes zitten en die maken dan lawaai. Dus als de luisteraar straks wat krakend en piepend geluid hoort, dan komt het daardoor. Maar het is wel een opluchting om niet in de warmte te moeten zitten. Enorm, echt. Ja, Maastricht is 5 miljoen graden op dit moment. Ja. Dit is de allerlaatste dag trouwens van juni. Een lekker warme dag. En dan is het wel leuk om de verkoeling op te kunnen zoeken. En om stil te staan bij enerzijds de expositie waar je aan bezig bent geweest, bij het Limburgs Museum. Maar voordat we daarover gaan babbelen, denk ik dat het leuk is, ook voor de luisteraar en ook voor mijzelf. We kennen elkaar terloops, we zien elkaar af en toe, bijvoorbeeld bij LGUG Maastricht, waar we allebei in het bestuur zitten. Klopt. Maar ik weet niet zo heel veel van jouw achtergrond. Dus laten we daar eens mee beginnen. Oké. Achtergrond van Remco Bekkers. Geboren en getogen in Zuid-Limburg, maar aan een heel andere hoek van de provincie dan de Maastrichtse. Dus dialect spreken is hier soms een uitdaging, niet iedereen verstaat mij. En dan heb je eigenlijk al genoeg hints om te raden dat ik uit de hoek van Kerkrade, Vaals, Ripuarische hoek kom. Maar dialect spreken vind ik wel altijd heel waardevol, is me ook altijd aangeraden te blijven doen, eerlijk gezegd. Ik heb na mijn studie cultuurwetenschappen, Cultures of Art, Science and Technology, hier in Maastricht allebei, een halfjaartje bij het Huis voor de Kunsten gezeten in Roermond. Ik heb er ook onderzoek gedaan naar de Limburgse taal, naar de verschillende dialecten, veldwerk gedaan. En de toenmalige streektaalfunctionaris, een man uit Eigelshoven, Ton van de Wijngaard, die zei van, hier in Roermond verstaat niemand jou. Blijf praten zoals je praat. Je bent echt een curiositeit in deze Oost-Limburgs sprekende club eigenlijk. En dus dat heb ik proberen te koesteren. Maar ik moet zeggen, ik heb daarna jarenlang in Maastricht gewerkt. 2 jaar voor Philharmonie Zuid-Nederland, 7 jaar voor Bureau Europa. Vervolgens inmiddels toch alweer bijna 2 jaar bij het Limburgs Museum in Venlo. Dat zorgt voor enkele contaminaties binnen de dialecten, zeg maar. Dus ik merk aan mijn eigen Bochuzerplat dat het niet meer zo heel zuiver is, eigenlijk. Maar ja, heel kort gezegd, dat is eigenlijk wat ik allemaal gedaan heb. Ja. Dus de studies hier in Maastricht gedaan en dan eigenlijk redelijk snel al de fascinatie voor dialect kunnen bestuderen. Ja, die heb ik denk ik altijd wel gehad. Okay. Sowieso een fascinatie voor taal, überhaupt. Ik heb gelukkig een talenknobbel. Ik vind het ook fijn om iets nieuws te leren. Ja. Of het nu nuttig is of niet eigenlijk. En die Limburgse dialecten, ik ben daarmee opgegroeid. Ik heb in Gulpen op de middelbare school gezeten. En dan krijg je allemaal die dorpen bij elkaar op één plek verzameld. En dan leer je pas hoe rijk die taalvariatie van dialect kan van gemeente tot gemeente, van dorp tot dorp, verschillen. Ja. En het is voor mij wel interessant, omdat ik ken dat Vaalsers dialect nu, onder andere ook door met Recht van Loo en zo te babbelen. Ja. En dat was een dialect dat voor mij heel onbekend was, omdat in mijn ogen was er wel een verschil. Ik kom uit Belgisch Limburg, tussen het Haspelgouws dialect en de mensen die meer in het noorden zitten aan de kant van de Kempen. En dan het hele duidelijke, kenmerkende dialect eigenlijk in de Maas van mij, of dat Maaslandse dialect. Dat is mijn eigen dialect ook. En of ik dat nu spreek in, het heet niet meer Opglabeek, in Belgisch Limburg, of ik spreek het helemaal bovenaan in Weer. Dat lijkt heel sterk op elkaar. Daar zitten wel wat variaties in. Ja. De j-achtige klanken, die zitten niet in mijn oorspronkelijk dialect. Die neem je dan meestal over. Maar in Kessening, in Kinrooi en dergelijke, dan zit dat daar toch weer in. Dus het is heel mooi om te zien hoe dat ieder gebied zijn eigen dialect heeft. En hier in Nederlands Limburg houden ze er ook iets sterker aan vast, omdat er nooit die taalpuriteit is geweest die ze in Belgisch Limburg hebben gehad, dat iedereen opeens AN, algemeen Nederlands, of ABN, algemeen beschaafd Nederlands, moest gaan spreken. Kijk, Dus de generatie van mijn ouders, die kregen straf op school als ze op de speelplaats dialect spraken. Hebben ze echt geprobeerd om eruit te duwen. Ja, dat is straf. Nee, dat is dan bij ons gelukkig niet het geval. Maar ik zou nu niet bepaald willen zeggen dat Nederland
zijn regiotalen echt koestert of zo. Die indruk die krijg ik ook weer niet. Nee, dus om nu te zien dat de provincie wel ontzettend hard zijn best doet om dat Limburgs toch op de kaart weer te krijgen. Het is nog altijd op de kaart, hè, maar een beetje iets meer liefde eraan te geven, met welke gevolgen dat dan ook gaat hebben, vind ik wel heel fijn om te zien eigenlijk. Ja, ik denk ook wel dat de tijd rijp is om er veel meer mee te doen. Zowel naar onderzoek toe als publieksprojecten. En het helpt heel erg. We zitten hier nu in het midden van een archief. Nog maar een klein percentage van alles wat hier staat is gedigitaliseerd. Maar op het moment dat het gedigitaliseerd is, kan je wel relatief eenvoudig de bronnen die in het dialect geschreven zijn eruit filteren. En dat is handmatig een pak moeilijker natuurlijk. Ja. Of dan kom je uit bij carnavalsvereniging, omdat je er vanuit gaat, daar staat het sowieso in het dialect. Ja. Maar misschien zijn er nog een hele hoop andere bronnen die ook in het dialect geschreven zijn, waar dat we nu mee aan de slag kunnen gaan. Ja. En dan gaat het niet over die grote schrijfwerken, maar over alledaagse bronnen. Ja. En net dat alledaagse gebruik van dialect maakt het zo'n interessant cultuurgegeven. Ja, want dan, maar juist wat je hier omschrijft, dan ga je ook echt in op de schrijftaal van het dialect. Ja. En het is ook altijd een spreektaal geweest. En ik weet dat ik hier eens een keer een gesprek over voerde met Wiel Kusters, een man met wie ik eigenlijk altijd Nederlands heb gesproken, zal blijven spreken. En Wiel zei ook van, ik vind het is enerzijds ongemakkelijk om Limburgs met jou te spreken, want we zijn dat niet gewend. Maar anderzijds, het onderwerp waar we het nu over hebben, is ook niet iets wat je in het Limburgs zou verwachten. Ja. En dat is eigenlijk heel raar, want het is gewoon een taal als alle andere. En hij dacht dat dat ermee te maken had, en het zou best wel eens kunnen, dat het Limburgs een echte schrijftaal ontbeert. Die hebben we niet aangeleerd op school. Tenminste, in Nederlands Limburg niet, maar ik neem aan Belgisch Limburg hetzelfde eigenlijk. Nee, verbaast me altijd dat mensen tekstberichten naar elkaar kunnen sturen in dialect. Ik heb dat sowieso niet leren schrijven. En eigenlijk heb ik het dialect van mijn grootouders geleerd, meer dan van mijn ouders, want die spraken thuis helemaal geen dialect. Ja. En voor mij was het altijd meer een taal van vrije tijd en commerce. Als je moet onderhandelen met iemand en je wilt een goede zaak kunnen doen, dan helpt dat om in het dialect te doen, want dan weet je, dat is einde van hier. Ja, precies. Ja, precies. Enge van Oos. En ik snap je. Ja. En ik kreeg zelfs van mijn grootmoeder mee, om op het werk helemaal geen dialect te spreken, omdat dat niet professioneel is volgens haar. Dus dat is een belofte die ik moest maken. Dat vind ik heel jammer. Dat vind ik heel jammer. Want... Ja, maar het zit wel in een tijd waarin dat, voor hun alleszins, dat algemeen beschaafd Nederlands, was ook een manier om toch een beetje los te komen van die achtergrond als landarbeiders en als mijnwerkers. Ja. Dat toonde dan aan dat je iets meer gegoed van de samenleving kwam. Wat niet zoals mijn beide grootvaders zijn gewoon steenkoolarbeiders geweest. Maar ik snap het voor hun wel dat het een manier was om je toch een stuk te distancieren van dat mensen van wat lager allooi, met respectvol gezegd dan. Ja. Niet dat mijn arbeiders dat natuurlijk waren, maar het gaf hun wel de kans om aan hun kinderen door te geven van, doe het beter dan dat wij het hebben gehad. En dat was volledig vanuit de overheid ingegeven, om dat dialect eruit te krijgen, wat enorm zonde was natuurlijk. En het is niet gelukt, dus dat is wel dat is wel fijn. Dialecten zijn als onkruid, hè? Die blijven eigenlijk altijd wel bestaan. Dus je bent arts and cultures, dus cultuurwetenschappen gaan studeren. En je hebt hier ook je master dan gedaan? Klopt, Cultures of Art, Science and Technology was dat. En dan de eerste klus die je deed, de eerste job die je deed, was bij Huis voor de Kunst. Hè? Ja, dat was in wezen een stage, want ik ben afgestudeerd in kunst en cultuur. En het mogen bekend zijn dat banen niet voor het oprapen liggen binnen die sector helaas. Dus ik heb me in het begin echt wel moeten behelpen met stageplekken. Sowieso ook omdat we die tijdens onze opleiding niet echt gehad hadden of zo. En bij het Huis voor de Kunsten vond ik een leuke plek. Dat heb ik een half jaar gedaan. Vervolgens nog een half jaar Philharmonie Zuid-Nederland, een heel andere hoek. Voor een klassiek orkest in het relatiemanagement. Totaal iets heel anders eigenlijk, maar wel heel leuk. Leuke mensen om mee samen te werken. Je leert die Maastrichtse theaterwereld, en niet alleen Maastricht, Eindhoven ook, kennen. En daar zag ik eigenlijk wel ook een toekomst voor mezelf. Ik dacht ik zag het werk van de programmamaker en ik dacht van, verrek, ik ben gek op klassieke muziek. Dus ik zou heel graag ook zelf concerten willen organiseren of wat dan ook, weet je. Dat is uiteindelijk helaas niet gelukt, niet ervan gekomen. En door allerhande omstandigheden, ook persoonlijke omstandigheden, heb ik uiteindelijk besloten, na 2 jaar weliswaar, om te stoppen bij Viel Zuid, zoals het dan nu heet.
En juist op dat moment werd ik door een vriend ook aangeraden om bij Bureau Europa te solliciteren. En the rest is history, kun je zeggen. Ja, want daar kreeg je wel de kans natuurlijk om exposities en dergelijke in te richten. Ja. Nooit verwacht dat ik dat ooit zou gaan doen. Daar ben ik heel eerlijk in. Nee, ik ben juist daar aangenomen om programma's in elkaar te steken. Dus wat ik bij Viel Zuid wilde doen, mocht ik bij Bureau Europa gaan doen. Ja. Lezingen, debatten, workshops, filmavonden, noem het maar op. Het was heel kleinschalig, hè? Dus een vrij kleine instelling. Maar heel charmant. Je kreeg daar zoveel ruimte om je eigen ding ook volledig te doen eigenlijk. En dat bleek wel, want ik zat er nog geen 2-3 maanden of zo. En de toenmalige directrice Saskia van Stijn, die zegt van, je gaat een expo maken. En die gaat heten Unvollendet. Hè? En die moet gaan over nooit voltooide stadsbouwplannen in Maastricht na de Tweede Wereldoorlog. En die moet over een half jaar klaar zijn. Dus ik dacht, wauw, nog nooit gedaan. Maar het was een heel leuke uitdaging. En ik heb daar heel veel plezier aan gehad. En blijkbaar goed genoeg gedaan, want ze zijn me expos blijven geven. Ja. En dan toch na 8 jaar beslist, ik ga iets anders doen. Ja. Of eigenlijk hetzelfde, maar op een andere plek. In een andere sector, denk ik. Want de architectuur heb ik moeten leren vanaf dat ik bij Bureau Europa begon. Heel moeilijke sector vind ik zelf. Heel academisch, maar op een heel ander niveau dan dat ik gewend was. Mm-hmm. Een heel fijne materie, daar niet van. Maar het is iets waar ik zelfs na 7 jaar eigenlijk nog dacht van, ik heb nog steeds niet helemaal de vinger erachter of zo, weet je. Ja. En mijn hart ging toch altijd uit naar de geschiedenis zelf, naar het erfgoed. Vanuit mijn studies we mochten zelf weten waar we onze papers over schreven en dergelijke, onze scripties ook. Toch altijd heel erg met die 18e en die 19e eeuw bezig geweest. En enkele expos bij Bureau Europa zijn ook juist over die periodes heel specifiek gegaan. De stukwerkers, Zwitserse stukwerkers in de 18e eeuw hier in Zuid-Limburg of 19e eeuw Zink. Dus juist die eeuwen ook altijd opgezocht. Mm-hmm. Maar wel met een blik naar het hedendaags of zelfs naar de nabije toekomst. Ja. Een heel leuke perspectief, want je kunt alles eigenlijk samengooien tot één grote brei aan aha-erlebnissen, want daar komt het in feite op neer. En die ervaring kon je dan meenemen op het moment dat je de overstap maakt naar het Limburgs Museum. Alleen als daar de veelheid aan thema's pak ruimer. Ja, en dat over een periode van pak een beetje 250.000 jaar, hè, waarvan het grote gros natuurlijk onder het beheer van mijn collega Bibi valt. Zoals we het intern altijd zeggen van... Kirsten, zij doet de kant van de archeologie. Ja, exact. En Kirsten van Kemp is ook van cultuurhistorie. Dus Kirsten en ik zijn conservator van de oude dingen. En Bibi is conservator van de fucking oude dingen eigenlijk. Dus, de oudste dingen. De alleroudste dingen inderdaad, ja. Zo'n piep tussen de knip maar eruit. Nee, het was ook heel interessant om met Bibi daarover in gesprek te gaan. Omdat ik een heel ander beeld had van wat een conservator archeologie doet binnen een museum. En ook wat de studie zelf inhoudt en ook de hiaten die in die studie vallen, waar dat je jezelf dan nog moet gaan opleiden. Dat zelf opleiden, dat moest jij sowieso doen. En op het moment dat je die overstap maakte naar het Limburgs Museum, kon je eigenlijk terug aansluiting vinden bij een aantal dingen die je wel echt had gestudeerd. Inhoudelijke dingen zeker. Ja. Praktische dingen ook niet altijd, want ik ben nooit conservator geweest bijvoorbeeld. Ik heb daar ook geen opleiding voor gedaan. Dat was gelukkig geen bezwaar. En de collectie kende ik ook niet goed. Ik had een idee van enige onderwerpen binnen de collectie en stukken die ze hadden en dergelijke. Maar die heb ik me pas eigen kunnen maken natuurlijk nadat ik daar begonnen ben. Maar gelukkig wel op vrij korte tijd ook. Want ik begon daar en net als bij Bureau Europa kreeg ik direct alweer een aantal expos te maken. Hele leuke projecten. Maar dat vereiste wel dat ik in een rollende trein eigenlijk mee wist te liften. En dat is me wel goed gelukt, gelukkig. Ja. Want misschien nog voordat we straks ingaan bij wat je over de Bourgondiërs hebt gemaakt, de expositie, is het wel interessant, denk ik, hoe je dat werk aanpakt. Je hebt geen opleiding gehad als conservator en ook, het is niet alleen conservator, hè. Als ik denk aan een conservator, dan is het iemand die, net zoals wij hier papieren bronnen bewaren en ontsluiten, die dat doet met fysieke objecten voor een museum en zorgt dat ze langdurig bewaard kunnen worden, het conserveren. Maar dat is het niet, hè? Het is veel, veel ruimer dan dat natuurlijk. Ja, want ik zou zelfs zeggen, het daadwerkelijk fysieke werk
valt helemaal niet bij ons. Want we hebben een heel team aan collectiemedewerkers die bezig zijn met de registratie, die bezig zijn met de bruiklijnen, binnenkomende zowel als uitgaande, bezig zijn met de status van objecten en moeten ze gerestaureerd worden, staan ze goed in het depot, die depots continu blijven nakijken. Ook zoeken of stukken nog altijd op hun plek staan en niet vermist zijn opeens of zo, want het wil wel eens gebeuren. En de conservator zelf is veel meer met de inhoud achter die objecten bezig. We proberen waar mogelijk, dat wil zeggen waar we de tijd daarvoor hebben, om ook onderzoek te doen naar de objecten in de collectie, maar veel meer nog naar objecten die ons worden aangeboden of die we verwerven op een andere manier. Er is een collectie inbox die wekelijks vele tientallen mailen binnenkrijgt eigenlijk. Vele tientallen mails binnenkrijgt. Van mensen die iets aan te bieden hebben. En dat kan van alles zijn. Hè? Spullen die ze op hun zolder hebben gevonden of een kunststuk dat al 50 jaar bij hen als geprezen schat een stuk aan de muur hangt. En daar moeten wij dan iets van vinden, heel bot gezegd eigenlijk. Dus dan gaan we op onderzoek uit en kijken we ook van hoe past het in de bestaande collectie. Wat heeft onze collectie überhaupt? En ik denk dat we nu een heel interessante exercitie uitvoeren met het maken van de nieuwe vaste collectiepresentatie die opent eind volgend jaar. Dat we eigenlijk in kaart aan het brengen zijn van waaruit bestaat onze collectie nu precies. Waar zitten vooral ook de gaten? Want wij willen bepaalde verhalen vertellen. Het verhaal van Limburg is al 10 keer verteld en heel vaak vanuit telkens dezelfde perspectieven. Dat proberen we te doorbreken. Ik denk ook dat ons dat gaat lukken met hoe we er nu voor staan. Maar dat wil wel zeggen dat onze collectie niet altijd aansluit bij onze ambities. Dus we moeten gaan nadenken over hedendaags verzamelen en meer divers verzamelen ook. En dat zijn participatief verzamelen. Dat zijn vraagstukken waar we nu als conservator ook mee bezig zijn. Dat levert heel interessante discussies op, ook over wat het betekent om een museum te zijn überhaupt. En wie weet waar ons dat gaat brengen eigenlijk. Dus het werken aan die permanente tentoonstelling is heel belangrijk. Ook het acquisitie eigenlijk, zou ik dat noemen binnen een archief. Hè. Wat komt er binnen? En dat kan vanuit verschillende bronnen komen. En het meest zichtbare dat je doet op persoonlijke titel dan voor een stuk zijn die exposities. Die om het half jaar waarschijnlijk. Zoiets, die dan wisselen. Ik heb met Kirsten samengezeten over de expositie die zij had gedaan. Jij bent bezig geweest met een expositie over de Bourgondiërs. Bourgondische vorsten. Nog steeds eigenlijk. Is nog niet open, maar we mogen daar toch wel iets over zeggen, toch? Want er zijn al vooraankondigingen geweest, dus het is geen geheim. En op het moment dat de podcast uitkomt, dan is hij misschien wel al een feit. Neem de luisteraar eens mee in hoe dat je van A tot Z aan zo'n expositie werkt. Waar begint het mee? Iemand komt van hogerhand met een idee of jij pitcht zelf een idee? Nee, het idee bestond al toen ik begon bij het Limburgs Museum. Ik had een eerste kennismakingsgesprek met onze directeur, Bert Mennings. En die zegt van, ik heb een aantal exposities die ik graag wil maken en jij lijkt mij daar geschikt voor. En eentje daarvan is een expositie over de middeleeuwse geschiedenis van Gelre. Van het jaar 1025 tot 1543. En dat is naar aanleiding van die 4-delige serie over het verhaal van Gelderland. Een tweede deel daarvan was volledig aan die 5 eeuwen gewijd. En het idee was van, in 1025, daar begint het boek, 2025, dikke 1000 jaar later, dan moet die expo open, zeg maar. Dus het timeframe hebben we aangehouden, maar al vrij gauw kwam ik er, ook door het lezen van het boek, achter van, dit is wel nogal heftig als jij 5 eeuwen Limburgse geschiedenis, en dan niet de volledige provincie, want Zuid-Limburg sla je over in wezen, in één tentoonstelling probeert te vangen. Want waar moet het dan over gaan eigenlijk? Hè? Welke centrale narratief ga je voeren? Die van de graven en dan hertogen? Of de kunst in Gelre? Of Gelre vanuit internationaal perspectief? Alles is mogelijk hierin. Hè? Maar 5 eeuwen is heel erg veel. Dus mijn eigen voorstel was toen van, het is eigenlijk veel interessant. Ik las toen nog over die burgeroorlog tussen Adolf en Arnold. In de tweede helft van de 15e eeuw. Ik dacht van een hele interessante periode dit hier. Ook omdat het valt samen met de Bourgondiërs. We hebben allemaal van de Bourgondiërs gehoord. Dankzij Bart van Loo is het echt weer zo'n onderwerp dat een aantal jaar nu al enorm in de aandacht staat. En dat meest recente boek heeft dat effect alleen nog maar versterkt. Plus
je krijgt hier te maken met ontzettend markante figuren, weet je. Een Karel de Stoute, waar het dan specifiek over zou gaan in mijn beleving. Waanzinnig figuur. Echt zo interessant. Daar kun je echt wel een hele expo over maken. Waren het niet dat dat al gedaan is in Brugge in 2008 of 2009, maar flink aantal jaar geleden. En dat is de Droom-expo. Dat is echt... Ik heb de catalogus daarvan goed doorgenomen. De gedroomde expo, het oprecht. En toen was het idee eerder van, oké, die Bourgondiërs, heel interessant. Karel de Stoute, iets te beperkt. Want het zijn slechts 10 jaar binnen die 15e eeuw, 1467 tot 77. Ja. Dus heb ik er ook Philips de Goede bij gepakt om een aanloop te nemen. En Maria de Rijke, of Maria van Bourgondië, om een soort van afloop te pakken. Ja. En dan kom je op de periode 1430-1482 uit. Goed deel van de 15e eeuw. Je kunt dat vanuit Bourgondisch perspectief bespreken, maar zeker ook vanuit Limburgs perspectief. En dan doet zich eigenlijk vanzelf de vraag op van... Limburgers noemen zichzelf altijd echte Bourgondiërs. Ja. Maar wat betekent dat in hemelsnaam? Ja. Wat betekent dat label? En is het een terecht label? En eigenlijk kom je er al heel snel achter van, nee, want... Wat betekent het dat we levensgenieters zijn, dat we goed kunnen tafelen, gastronomisch zijn aangelegd, lekker van carnaval vieren houden en dergelijke. Maar onlangs was een lezing hier in huis overigens, die ging over de Bourgondische beeldvorming in Maastrichtse voedselbedrijven sinds de jaren 1970. Ja. En dan blijkt dat het gewoon een marketingtruc is geweest. Heel interessant eigenlijk. Ja, Meike heeft daar haar scriptie aan gewijd. En dan zie je inderdaad dat het een term is die ook gewoon relatief plots opkomt. Eigenlijk als een marketing. 1972 geloof ik. Ja. En bij alle aspecten die gezien worden als Bourgondisch kan je altijd de reflectie maken. Ja, maar wacht eens. Als het gaat over carnaval, dan kan je makkelijk zeggen dat dat eigenlijk een traditie is die bij de Romeinen. Inderdaad. Al bestond. Klopt. Hoe het dan naar hierdoor is gekomen is natuurlijk een ander verhaal. Het gastronomische, ook dat zou je eigenlijk kunnen terugvoeren naar de Romeinse grote banketten zijn à la mode in de middeleeuwen. Ja. Het overdadig drinken en al die verhalen kan je eigenlijk om het even welke periode in de geschiedenis, zodra dat de beschaving is. Dus dat label Bourgondisch wordt dan zodanig vaak gebruikt dat het wat uitgehold wordt. En laten we wel wezen, de Bourgondiërs zijn ook niet alleen maar lievertjes geweest. Hè. Als we het alleen over Karel de Stoute hadden gehad, dan hadden we niet alleen kunst en religie besproken, maar ook dood en verderf. Dus dan, als je dan een label op gaat plakken, dan moet het wel een voltooid label zijn. En dat is het bij de Bourgondiërs niet, want we richten ons op hele specifieke zaken die ons wel aanstaan. Ja. En wat dan het geval blijkt te zijn, is dat de Bourgondiërs waren ontzettend goed met hun theater en hun propaganda natuurlijk. En dat is iets waar de latere Habsburgers ook op prat gingen. Hè. Die zijn uit de Bourgondiërs eigenlijk niet voortgekomen, maar ze zijn er wel mee vermengd. Ja. Karel V, Philips II, de heilig-Rooms-keizer en de Spaanse koning die over de Nederlanden hebben geregeerd, waren nazaten van Philips de Goede, Karel de Stoute en Maria van Bourgondië. En zij gebruikten dat imago van die Bourgondiërs ook heel erg voor hun eigen status en hun eigen geldingsdrang eigenlijk. Die Bourgondiërs die waren nog generaties lang bekend vanwege hun grootste banketten en huwelijksfeesten. Het banket van de Fazant comes to mind. Hè? Iets dat in 1454 werd gehouden, maar aan het begin van de 17e eeuw nog gememoreerd werd door Habsburgse vorsten. Zij wilden Philips hierin overtroeven en dit was een banket dat zo megalomaan was dat heel Europa erover sprak. En dit moest ook met die Habsburgers gebeuren. Ja. Iedereen moest erover spreken. Ja. En juist in de Nederlanden hebben die Habsburgers vooral in het zuiden gezeten natuurlijk. Hè, want de Republiek in het noorden die split zich al vrij gauw af. En gedurende die 16e, 17e, 18e eeuw blijven die Habsburgers wel in dat zuiden zitten. Dus het is niet toevallig dat ook in dat zuiden die Bourgondische inborst, voor zover we die dan zo definiëren kunnen, bestaat. En ook langere tijd heeft bestaan. Want dat die beeldvorming in de jaren 70 opeens marketingtechnisch wordt overgenomen, dat komt ook niet uit de lucht vallen natuurlijk. Dus er is een bepaalde rijke cultuur altijd aanwezig geweest. En die Habsburgers die hebben die verbinding met de Bourgondiërs heel sterk gezocht. En ik denk dat veel meer heeft beklijft dan de korte aanwezigheid van de Bourgondiërs zelf. Ja, ik blijf me toch afvragen waar dat die term dan opeens, want ik denk dat ergens in de jaren 60, 70 volgens het onderzoek van Meike dan vandaan is geplukt. Het is niet zo dat er geen besef was van die dynastie
van de Bourgondiërs, maar goed, dat is ook omdat ik in Gent gestudeerd heb. De Habsburgers werden altijd als veel belangrijker gezien, zeker voor de zuidelijke, voor de zuidelijke Nederlanden. Ook omdat het net dat kentermoment is waar dat de vroegmoderne tijd begint en heel veel dingen in een stroomversnelling komen. Inderdaad. Daarover trouwens, ik weet niet of jij die ooit gezien hebt, want ik denk niet dat die in Europa heeft gelopen. Ze hebben een expositie gedaan met de verschillende harnassen van Maximiliaan van Oostenrijk. Ja. En dat zou ook echt een prachtige tentoonstelling geweest ik moeten zijn. Ik heb in Wenen in de hoofdjachtkammer de harnassen van Maximiliaan mogen aanschouwen. En dat is echt gang na gang na gang na gang met honderden harnassen. Voor die paarden en zo dat die in zit, is echt ongelooflijk. Die is dus een tijd gaan rondreizen. En dan heb je een heel ander soort van expositie dan wat jij gemaakt hebt, want dan heb je die harnassen om een soort van, kijk eens wat de technologie op dat moment is, de militaire bravoure. Maar jij hebt het veel meer over de verhalen van markante personen. Die zitten erin, maar het gaat eigenlijk veel sterker over wat die Bourgondische invloed nu exact is geweest en hoe die is neergedaald in het Limburgse. Op politiek vlak, op kunstzinnig vlak, cultureel vlak. Dus het gaat een beetje... Het gaat verschillende kanten op. Ik heb daar veel lagen in proberen onder te brengen. En de 3 hoofdfiguren, dat zijn de grote namen die iedereen kent, inderdaad. En zij hebben hun verdiensten, maar ze hebben wel degelijk ook in Limburg dingen gedaan of uitgevoerd of zaken bepaald die van invloed waren op Limburg. Dat probeer ik inzichtelijk te maken. Dus als Bourgondisch voor een stuk een marketingterm is, wil het niet zeggen dat er geen Bourgondische elementen... Bourgondisch, teruggaan naar de dynastie en de periode, Bourgondische elementen in de Limburgse samenleving nog altijd aanwezig zijn en mee de Limburgse samenleving vorm hebben gegeven. Ja, want wat heel interessant is het jaar 1473. Is voor mij altijd een essentieel jaar in die hele vertelling geweest. Wat er dan gebeurt, Zuid-Limburg was, en het hertogdom Limburg, dat helemaal niet in Limburg lag, is al Bourgondisch, al sinds 1430. Philips de Goede heeft het toen geërfd. 1468 wordt het prinsbisdom Luik, inclusief het graafschap Loon, door Karel de Stoute overgenomen. En in 1473 wordt dan ook nog eens die Gelderse burgeroorlog tussen Adolf en Arnold voltooid. Ook door Karel de Stoute. En dan weet hij voor het eerst eigenlijk die landen langs de Maas aaneen te rijgen. Waar hij heel erg op huid was. Philips de Goede geloofde wel in de autonomie van de rijke Nederlandse steden zelf. Vertrouwde hen er ook in dat zij zichzelf konden besturen, zolang hij maar de belasting daarvan kon blijven opstrijken. Karel was veel meer van het centrale gezag. En niet centraal als in, ik wil alles in Brussel hebben, maar wel van elk gebied dat onder mijn heerschappij valt, moet een eigen hoofdstad hebben met een eigen regeerkamer, rekenkamer en dergelijke. En dat heeft hij dus ook voor het Maasland bepaald. En ik ga het nu maar even voor het gemak Limburg noemen. Want dit gebied, hij trekt daar een lijn omheen en het neemt nagenoeg de vorm aan van de beide provincies Limburg vandaag. Inclusief dan het hertogdom Limburg en een klein stuk van het bisdom Luik, stad Luik ook. En dit gebied, dat krijgt een eigen hoofdstad en die hoofdstad wordt Maastricht. Had Luik moeten zijn, maar 5 jaar eerder heeft Karel Luik volledig in de puin gelegd, dus daar was niet veel meer van te maken eigenlijk. Maastricht wordt dus de hoofdstad. Limburg krijgt een stadhouder, Guy de Brimeux, Haambercourt. Die installeert een raadkamer. Dat is in feite een soort van regeringsorgaan, de Kamer van Bourgondië, die over dit hele gebied juridisch, maar ook bestuurlijk heerst. En het juridische gebied was nog veel groter eigenlijk. Dat reikte tot aan Zutphen en tot aan Luxemburg. Uit mijn hoofd. En die raadkamer, die heeft 4 jaar bestaan en die heeft heel erg geprobeerd de zaken in Limburg te bourgondiseren. Dus Frans moest de voertaal worden, toch in elk geval de ambtelijke voertaal. En men moest aanhangig aan de Bourgondische zaak worden, de foi de Bourgogne. Dat is niet gelukt. In 4 jaar tijd gaat je dat ook niet lukken, want in 1477 sneuvelt Karel de Stoute voor de stadsmuren van Nancy. En het verhaal gaat dat hij dan in de sneeuw lag, naakt, aangevreten door de wolven. Je kent het verhaal. En meteen op dat moment besluiten de Maastrichtenaren van, maar wij willen geen raadkamer meer, want dit kost ons veel te veel. En die Bourgondische invloed is ons eigenlijk ook te veel van het goede. Dus wat gebeurt er? Karel valt. De raadkamer, de raadslieden worden direct opgepakt. De griffier wordt op het Vrijthof onthoofd.
De stadhouder zelf, die op dat moment in Roermond zat, die weet nog net te ontkomen naar Gent, maar die wordt iets later ook daar gepakt en krijgt de kop af. Luik en Gelre splitsen zich zelfs weer volledig af. En weg is Limburg. Dus dit gebied heeft 4 jaar bestaan, 1473 tot en met 77. Maar het is wel ook een periode waarin voor het eerst dit gebied een delegatie naar de Staten-Generaal stuurt. In 1473, 13 personen, en die noemen zich Limburgers. Okay. Terwijl tot die tijd Limburg iets heel anders betekende, namelijk het hertogdom. Ja. Dus de entiteit Limburg, en dan bedoelend een gebied langs de Maas, vanaf Maastricht tot aan Venlo, tot verder nog. Ruwweg, hè? Dus niet de exacte grens, maar tuurlijk. Wel ruwweg. Dat is heel interessant dat dat juist in die Bourgondische periode ontstaat. En dat het ook maar kort bestaat natuurlijk, hè? Maar het sentiment blijft wel hangen, denk ik. Dus mogelijk de bakermat van de naamgeving. Ja. Al is er altijd heel veel twijfel over. En dat is inderdaad. We kennen de ambities van Willem I natuurlijk ook. Het is een moeilijke etymologie om echt de vingers achter te krijgen. Zit daar ook iets in op cultureel vlak? Hè? Omdat, we hadden het er net over, Bourgondisch wordt nu vooral met goed eten, feestvieren en dergelijke. Is er toch een Bourgondische culturele kern die in dat gebied, wat we nu bij de Limburger zouden noemen, is overgeleverd vanaf die late Dat heb ik inderdaad proberen te achterhalen. Ik heb het op kunstzinnig vlak denk ik wel gevonden, zo ongeveer. Op cultureel vlak is het wat algemener, want ik denk dat je grote culturele en maatschappelijke bewegingen hebt in de late middeleeuwen die de Bourgondiërs zelf hebben ingezet, misschien nog hebben gespekt en die vervolgens zijn blijven plakken, maar die dan niet specifiek voor Limburg zijn, maar gewoon voor het hele gebied, die net zo goed in Brabant, Vlaanderen, Luxemburg, Gelden, zeg maar. Ja. Gelre was toch net altijd weer een beetje dat buitenbeentje dat toch liever zijn eigen gang ging eigenlijk. Ja. Contemplatief, maar ook weer vechtlustig. Het was een heel rare bende eigenlijk in Gelre wel. Maar wat je zou kunnen bekijken is heel interessante parallellen die te vinden zijn in hoe de gewone bevolking de adel op een gegeven moment gaat nadoen. Het is eigenlijk van alle tijden natuurlijk, niet specifiek voor de Bourgondiërs. Maar dat je rond dezelfde tijd dat de Bourgondiërs in dit gebied zitten, in de Nederlanden ook zitten, de eerste schutterijen begint te krijgen. Hè? Luc Wolters die daar onlangs nog een mooie lezing over gaf. En dat de vormentaal van die schutterijen toch wel wat vergelijkenissen toont met ridderordes zoals die van het Gulden Vlies bijvoorbeeld. Een gildebreuk met zo'n koningsvogeltje eronder. Ja, dat doet wel denken aan die gildenketting met het Gulden Vlies eraan. Dat is bijvoorbeeld een parallel die wij proberen te trekken. Ik zeg niet dat er een gevolgtrekking is, maar er is wel een visuele parallel in te vinden. Ja, omdat het is altijd moeilijk en zeker mensen die misschien geen hele grote interesse hebben in geschiedenis en het gewoon meekrijgen van op de middelbare school, dan ben je makkelijk overtuigd van verhalen die zeggen, oh ja, Limburgs gezelligheid, ze spreken wat trager, dat is dan in Vlaanderen zeker het verwijt. Oh, in Nederland ook hoor. Dus. Maar ze zijn gezellig en gastvrij en het is daar Bourgondisch, je kan lekker eten, vlaai en dan hebben ze een soort van ongedefinieerd punt in de middeleeuwen. Ja, dat is sinds de middeleeuwen zo. Ja, weet ik niet. Ik vind het altijd heel moeilijk, omdat sommige dingen zijn redelijk recente uitvindingen. En ook fly, en dan ga ik mensen waarschijnlijk beledigen. Wij zijn heus niet de enige regio waar dat ze iets hebben dat op fly lijkt. Zeker dat hebben ze in heel veel plaatsen zeker in Noordwest-Europa. Nee, zeker. Ja. Een bodem van gebak en daar dan een fruitmengeling in. Ja, goed, dat is niet zo uniek. Ja. En toch is er ergens het gevoel, ook omdat we een soort van... Voor Nederland lijkt Limburg op de periferie en voor België lijkt Limburg ook op de periferie. Maar als je de kaart omdraait, dan zie je dat het zich eigenlijk midden tussen veel meer bevindt. Heel Duitsland en Frankrijk en Wallonië. En dan ook België natuurlijk voor Nederlands Limburg. En dan blijft toch altijd die vraag, zijn Limburgers dan echt zo anders? Ik denk het eerlijk gezegd ook niet hoor. Er is een heel andere geschiedenis geweest. En dat zet ons apart van de rest van Nederland, denk ik. Het perspectief dat je hier schetst van het omdraaien van de kaart is een heel simpele oefening eigenlijk, maar je gaat zo anders nadenken. Maar überhaupt al bedenken van wat is Limburg eigenlijk? Hè? Want je kunt het definiëren als Nederlands Limburg, Belgisch Limburg, het hertogdom Limburg, je hebt het taalgebied Limburg, je kunt alles bij elkaar pakken en dan heb je een soort van groot Limburg. Ja. Dus
hoe moeten we dit dan zien? En om terug te grijpen op de middeleeuwen, ik denk dat dat eerder een heel romantische gedachte is. In mijn beleving is de Limburger van alle dag niet bezig met de middeleeuwen. Nee. Dus ik denk ook niet dat het bij de mensen echt leeft van onze Bourgondische inborst is iets wat uit die tijd stamt. We noemen onszelf Bourgondiërs. Oh ja, en je had een volk dat zichzelf, of een dynastie moet ik zeggen, die zichzelf ook de Bourgondiërs noemde. Ja. En die kwamen uit Bourgondië in Frankrijk, maar wat daar de relatie precies tussen is, zal niet heel bekend zijn en zal de meeste Limburgers misschien ook niet zo heel veel uitmaken. Wat wel interessant is aan die hele korte periode van 4 jaar dan wel, en dat zie je later ook nog terugkomen voor in het kader van de onafhankelijkheid van België, is dat die 2 Limburgen wel samen clusteren. Dus er zijn wel verschillende periodes in de geschiedenis geweest waar dat die beide Limburgen, al is het maar voor een aantal jaren, wel samen clusteren. Ja. En achteraf gezien is het dan iets wat vreemd. Goed, dat is hoe dat geopolitiek loopt. Dat die 2 Limburgen toch uit elkaar gerokken zijn. Ja, maar dat is wel tegen wil en dank van de Limburgers zelf gegaan. Ja. Want je zou wel kunnen zeggen van alle provincies die grenzen voor België en Nederland, dat die 2 Limburgen wel het meest met elkaar gemeenschappelijk hebben. Antwerpen en Noord-Brabant delen natuurlijk een geschiedenis, maar zijn wel 2 hele andere gebieden. Zou je niet denken Zeeland dat de beide Brabanten überhaupt... dat is ook altijd 1 gebied geweest. Ja, maar toch krijg je het idee, ook de vergelijking tussen Vlaams-Brabant en Antwerpen, dat zijn toch echt 2 hele andere provincies. Okay. En ze delen natuurlijk een hele lange geschiedenis. Ja. En dan voor mij als Belgisch Limburger naar Nederlands Limburger komen, is een hele makkelijke transitie geweest. Daar zitten natuurlijk wel verschillen in. En ik wil niet zeggen dat de culturen volledig hetzelfde zijn, maar alleen al het feit dat je hetzelfde dialect kan spreken, elkaar prima verstaat, de gastronomische ervaring ook heel soortgelijk is, ook naar landschap toe heen gauw vergelijken met hier in het Heuvelland. Daar zitten toch best wel veel punten van overlap in, die ik heb ook een hele tijd in Gent gewoond, tussen Oost-Vlaanderen en Zeeland bijvoorbeeld, veel minder zag. Okay. En Antwerpen en Noord-Brabant, van die paar keren dat ik ook in de steden ben geweest, zijn toch echt wel hele andere gegevens. Ja, interessant. Ik vraag me nu dan af of het oude hertogdom Limburg dit dan nog altijd voelt. Niet voelt misschien, maar alsof het daar ook natuurlijker is om die verbintenis mee te vinden. In die dat is een goede vraag. Vorige zomer zijn we daar in de buurt op vakantie geweest en dat middeleeuwse sfeertje, dat zit er wel wat in. En dan kom je eigenlijk soort van in Maastricht in het klein terecht. Dus dat is ook wel leuk om te zien. Ik vind het heel moeilijk, want vaak, en een tijd geleden is ook de vraag gekomen, die ik door heb gespeeld aan een van mijn collega's vanuit de Telegraaf, willen ze ook een stuk doen over, wat maakt Limburgers nu Limburgers? Wat maakt Limburg nu Limburg? Ja. En wat jij hebt gedaan is heel interessant. En je kan teruggaan naar die roots en dat Bourgondische. Dat wordt ook vaak als vehikel gebruikt voor reclamevoering. Ja. Maar ben je op een bevredigend antwoord uitgekomen dat er effectief zoiets is waar dat je, daarnet zeg je, causaliteit is heel moeilijk om te vestigen, dat er toch echt een gedeeld Bourgondisch verleden is van beide Limburgen? Kan je dat zo zeggen? Van de beide Limburgen? Ja. Ja, en zelfs dan zijn die verledens anders. Er is natuurlijk een gedeeld Bourgondisch verleden, maar in Belgisch Limburg is dat, het oude graafschap Loon, is dat een stuk bloeddorstiger geweest dan in Nederlands Limburg. Ja, want de hele veldtocht tegen Luik en de guerrilla-strijd die daar vanuit Heers tegen werd gevoerd, versus toch wel een aantal veldtochten in Oppergelre en de landen van Overmaas, maar niet zoveel als en ook niet zo destructief als in het graafschap Loon. Dus Loon is denk ik, een veel langere tijd achtergebleven door wat Karel allemaal gedaan heeft, Karel de Stoute, dan Nederlands Limburg, waar ook aan de goede kant van de Maas, zeg maar eventjes voor het gemak, de rijke handelssteden hebben gezeten. Hè? Venlo, Roermond. Absoluut. Maastricht valt daar nog net bij dat gebied, zit weliswaar aan de andere kant van de Maas, maar is niet zo geraakt door die Luikse oorlogen als steden in het huidige Belgisch Limburg. Dus ik denk dat er een economische discrepantie tussen die beide Limburgen is ontstaan en dat die misschien ook een cultureel verschil hebben. Heeft teweeggebracht, ja. Ja, op dezelfde manier zou je kunnen afvragen of de neutraliteit tijdens de Eerste Wereldoorlog ook voor een verder verschil heeft gezorgd tussen beide gebieden. Ja, Maar het is wel zo, waar dat jij het over hebt, iets verder teruggaand.
stedelijke kernen in Belgisch Limburg zijn er een pak minder dan in Nederlands Limburg. Ja. En de steden zijn ook helemaal niet van hetzelfde. Maaseik had een heel groot succesverhaal kunnen worden, maar dat is nooit van de grond gekomen. Ja. Als je dat vergelijkt met wat Maastricht was. En dan, je hebt in principe dezelfde type van ligging, min of meer dezelfde economische mogelijkheden die er in de kern waren. En toch is dat een heel andere ontwikkeling geworden. Het is dat inderdaad. Ik denk dat een ligging aan een rivier dat wel ontzettend helpt natuurlijk. En dat kun je bij Tongeren ligt aan de Jeker natuurlijk. Hè. Maar ik bedoel, Sint-Truiden, Hasselt, dat ligt dan wat veel meer binnenlands. Maar het is niet alleen dat, maar ook als je gaat kijken naar de aanwezigheid van kunst in dit gebied bijvoorbeeld. Waar andere regio's van de Nederlanden heel veel kunst produceerden, rijke kunst ook wel, is die in Limburg altijd wat soberder geweest. Dus de Limburgse variant van de gotiek is niet zo rijk en exorbitant als de Brabantse bijvoorbeeld, maar veel soberder. Heeft ook met de aanwezigheid van materialen te maken, hè? Bepaalde soorten hardstenen en dergelijke. En wellicht ook de onmiddellijke afzetmarkt was ook niet zo groot. Ja, materialen moesten ook van verder weg komen. Hè? Ik denk dat het daar ook wel mee te maken had. Maar ook opnieuw toch weer die veldtochten van Karel. De weinige schilderwerken die er bestonden in Limburg, dat zijn er al niet veel geweest, ook nog eens tot zekere hoogte verloren hebben doen gaan. Ja. Dus wij kennen wel goed edelsmeedwerk, beeldsnijwerk. En het is interessant dat die piek in die houtsculptuur, dat die pas ontstaat tijdens die wederopbouwperiode, na de veldtochten tegen Luik. Dus vanaf 1470 ongeveer begin je een heel sterke kunst in Limburg te zien. Beeldsculptuur, ik noem een meester van Elslo, Jan van Steffenswert, later Dries Holthuis, allerhande meesters met noodnamen, maar in de schilderkunst ook Jan van Brussel, Aart van Tricht in het messingwerk. Grote namen die zo rond 1500 allemaal echt tot bloei beginnen te komen en groot worden, ook internationaal bekend worden. Aart van Tricht die vermoedelijk in Antwerpen aan de bak kan op een gegeven moment. Hoezo is dat juist dan ontstaan? Terwijl er daarvoor, je had Brabant en Gelre en Luik en Loon in dat Limburgse liggen. Elk met zijn eigen kunstvormen en stromingen, die beïnvloeden elkaar allemaal. Heb je ook nog eens kunstenaars die de Maas als een vervoermiddel gebruiken, of een weg gebruiken om tussen bijvoorbeeld Nijmegen en Parijs op en af te reizen. Dat is wat de gebroeders van Limburg en de gebroeders Maalwel hebben gedaan. Ja. En die laten tijdens hun reizen invloeden achter, hè? Dus tekeningen, composities en dergelijke die ze in Nijmegen maken, of die ze in Parijs maken, nemen ze op en af mee. En die laten ze ook achter in dat gebied. Dan heb je daar heel veel verschillende culturele invloeden en dat komt samen in een soort van bijna explosieve melting pot waaruit Jan van Steffenswert en de meester van Elslo dan komen. En dan zie je, als je de kunstgeschiedenis erop naslaat, dat die twee meesters de eerste zijn die je ook objectief Limburgs kunt noemen. Als we een Limburgse stijl moeten gaan definiëren, dan begint het bij die twee. Bolle gezichtjes, bolle handjes, weelderige lokken, maar dan ook heel gestileerd. Vrouwengezichten zijn veel vlakker dan de mannengezichten die heel expressief zijn. En iedereen draagt de laatste mode met heel veel tierlantijnen. Je kent die beelden van Steffenswert wel. Ja. En ook interessant is natuurlijk dat Van Steffenswert de eerste Limburgse kunstenaar is van wie we de naam kennen. Die ook gewoon werk daadwerkelijk gesigneerd heeft. Dus ook dat maakt dat laatste kwart van die 15e eeuw een heel interessante periode. Ja, echt. Ja, sowieso. Voor mij is dat altijd het moment, en dat zie je vaak, hè, en het is natuurlijk voor een stuk gewoon uitgelijnd door hoe dat we lesgeven in geschiedenis, maar dat is net de periode waar dat die middeleeuwen beginnen uit te deemsteren en beginnen te evolueren tot iets nieuws. En dat zie je in kunst, dat zie je in techniek, in technologie. En dan zie je ook stilaan dat gebieden echt hun eigen gezicht beginnen te krijgen. Niet langer, de vroege middeleeuwen is gewoon het doorvloeien van wat het Romeinse Rijk had. En ofwel zat je erin ofwel niet. En stond er een villa in de buurt ofwel niet. En de hoge middeleeuwen is een moment van veel conflict. 12e eeuw Carolingische renaissance die erop komt. Maar dat wordt allemaal gedreven door buitenaf. En de eigenheid van die regio zelf, die begint voor mij echt op het einde van die... Maar goed, dat is maar hoe dat ik het zie. Nee, maar ik denk dat je daar wel, dat je daar echt wel een punt hebt, eerlijk gezegd. Want
je begint dan ook de grotere chroniekschrijvers te krijgen. Hè? Denk aan een Peter Strekpoel, die een geschiedenis van Overmaas en van Brabant en van Luik heeft geschreven, vanuit Sittard in eerste instantie, vervolgens vanuit Bilzen. En dat ook aan het einde van de 15e eeuw doet. En die boeken worden ook gedrukt. Ja. Dionysius de Karthuizer, wiens boeken ook gedrukt worden. Dus ik denk dat die boekdrukkunst is altijd en de nieuwe vraag, of de groeiende vraag naar meer boeken in de eigen volkstaal ook, dat ontzettend veel betekend heeft voor het krijgen van een eigen identiteit. Feitelijk een commerciële afzetmarkt begint te creëren buiten enerzijds de allerrijkste of religieuze instanties. Die natuurlijk een heel andere voorkeur hebben naar het type van boeken dat feitelijk dan overgeschreven wordt in de scriptoria. En het lezerschap verandert ook enorm, hè, want vrouwen gaan veel meer lezen. En die kunnen hiermee veel meer eigen kennis opdoen. En nu is het in de Nederlanden al zo dat vrouwen ze kregen iets van een opleiding, lezen, schrijven, rekenen. Iets wat in Brabant toch in elk geval goed gebruik was om meisjes dezelfde opleiding als jongens te geven. Dus dat zegt ook al iets over die commerciële ingesteldheid van die Nederlanden, want vrouwen konden ook in gelijke mate erven als mannen en de zaak overnemen van de man en die zaak verder blijven voeren. Dus als weduwe. Als een weduwe, inderdaad. Dus een koopwief is dan bij definitie een weduwe. Maar er waren ook heel veel zelfstandige vrouwen natuurlijk die samen gingen wonen in Begijnhoven en dergelijke. Maar in elk geval, je had zoveel vrouwen die iets wilden doen voor de maatschappij en dat ook deden en er eigenlijk ook wel de ruimte toe kregen. Ja, absoluut. Ontzettend interessant. En die lezersmarkt, die springt daar heel goed op in eigenlijk. De lage landen, om het dan zo te noemen, hadden daar wel, en zeker het deel dat nu Nederland is, hadden daar wel een relatief unieke positie in die positie van de vrouw. Mm-hmm. Dat is niet zo dat over heel Europa is. Nee, zeker niet. Weet ik uit de literatuur, dus dat is wel echt iets kenmerkend voor deze contrée. Ja, de Italiaanse bankiers, die wisten niet wat ze zagen als ze door Brugge of Gent of Antwerpen liepen. Hoor. Dus, vrouwen die ongechaperoneerd over straat lopen, dat is ongehoord, weet je. En die zelf bedrijven inderdaad van hun man veilig konden zetten op het moment dat ze weduwe. En daar vaak ook heel succesvol in. Het bekendste voorbeeld is misschien Margaretha van Eyck. Dus Jan van Eyck sterft in 1444 uit mijn hoofd. En Margaretha houdt het atelier in Brugge nog 10 jaar lang aan. Ja. En er komen nog heel veel succesvolle kunstwerken vandaan, weliswaar van navolgers en kopiisten wellicht, maar het is een heel productief atelier, desalniettemin. Ja. Vanaf wanneer is de expositie te zien? 4 oktober, voor publiek geopend. Dan tot en met 1 februari. Het is maar een korte looptijd, maar... Dus moeten er wel op tijd bij zijn. Absoluut, en dan is deze podcast sowieso al de wereld in, dus mensen kunnen er naar uitkijken. Mm-hmm. Wat zijn de topstukken? Goeie vraag. Mag dat al? Of wel. Ik kan wel een aantal mooie zaken toelichten. We krijgen de kroon van Margaretha van York. Die wordt in de Schatkamer van Aken bewaard. Ja. Haar portret, bij mijn weten het enige portret dat in haar tijd ook is gemaakt uit het Louvre. We krijgen een prachtige grafplaat van 2 ridders van Heers uit het KMKG in Brussel. En een heel bijzondere vliesketting van een moderne vliesridder. Maar ik wil nog even niet zeggen wie dat is. Spannend, ja. Spannend. Ik kijk er naar uit. Ik zal erbij zijn en ik hoop veel van de mensen die dit beluisteren. Ik hoop het ook, ja. Remco, hartelijk dank. Dankjewel.